De meeste kooksites en tijdschriften leggen je vooral uit hoe je moet koken. Nou, dat kan je vergelijken met achter iemand aanrijden als je de weg niet kent. Zolang je je voorganger in zicht hebt, is er niks aan de hand, maar zodra je hem kwijtraakt, ja, dan ben je hopeloos verdwaald. Een beetje kennis in de keuken geeft je juist de grip om je recepten zelf te kunnen begrijpen en je bestemming te kunnen bepalen. Nou, dat leer ik je met Koken met Kennis. Kijk, koken met kennis is natuurlijk ook de keuze voor goede en gezonde producten. Ik hou heel erg van seizoens- en streekgebonden producten, omdat het seizoen je gewoon het beste kan vertellen wanneer je wat kunt eten. Koken met Kennis is het online platform van Cook & Chemist. Een samenwerking die in 2006 is begonnen tussen mijzelf als kok en fysisch chemicus Jan Groenewold. We hebben een aantal boeken geschreven over de wetenschap van het koken. En wat we nu doen op deze site is gewoon heel serieus nemen dat ons eten uit moleculen bestaat. Dat helpt je als kok om beter te presteren in de keuken. Koken met Kennis leert je beter en lekkerder koken. Dat doe ik door de nadruk te leggen op het waarom van het koken. De smeuïgste aardappelpuree maak je bijvoorbeeld met hete melk. Een takje rozemarijn in je frituurvet maakt het vet lekkerder en langer houdbaar. En een schepje baking soda in je gehakt saus doet echt wonderen. Nou, waarom dat zo is, leg ik je uit op mijn site Koken met Kennis. Op mijn site vind je een blog met daarop achtergrondinformatie, kookvideo's en natuurlijk ook lekkere recepten.